En het is nu nog tijd voor een klein verhaaltje. Over de tijd dat ik voor het eerste keer ben omgeslagen met een zelflet. Het was op een mosseltocht, of wel een voorjaarskamp 2014. En we waren samen mee met Den Haag. En we vaarden met een flat en waaiden tussen de windkracht 5 en 6. Flinke wind. En we waren aan het spelen, we waren aan het waterscheppen. We gingen behoorlijk schuim in ons bootje. En op een gegeven moment, alles wat fout kon gaan, ging ook op die dag fout. Als allereerste, we belanden ergens aan lager wal. De wending verkeerd ingeschat. En onze boot bleef vasthaken met een stag in een boom. Waardoor uiteindelijk onze voorkant eraf vloog. En vervolgens, na flink wat gefrik, hebben we uiteindelijk voor elkaar gekregen om los te komen en verder kunnen varen. Op een gegeven moment, terwijl we aan het zeilen waren, brak opeens tijdens het zeilen onze zijstag af. En vervolgens, als dat niet erg genoeg was, ook nog eens de voorstag. En we hebben nog nooit zo ver de mast door zien buigen. Vervolgens, snel bij de privé jachthaven op de Kagerplassen, hebben we nog een afgeweten te meren om vervolgens iemand te bellen om een nieuwe zijstag te komen brengen of om een touwtje te brengen om te repareren. Dus uiteindelijk, met het laatste stukje, met een half gerepareerde zijstag en een voorstag, proberen terug te varen naar de Enterprise, het korpsschip van Den Haag. En op dat moment kwam de windvlaag die te veel was voor de boot. We zaten behoorlijk vol met water en bij elke golf kwam er water door de zwaardkast omhoog naar binnen. En als laatste sloeg de boot, schepte één keer water en het sloeg helemaal om. En vervolgens zaten we daar op onze knieën, zaten op de zijkant van de flat, wachtend op hulp. Toen we uiteindelijk de poging deden om de boot weer recht overeind te krijgen, waren we vergeten de boot tegen de wind in te draaien, waardoor we in één keer weer over de andere kant omsloegen. We hebben het niet droog weten te houden. En aan het einde, toen de flat weer terug was afgemeerd naast de Enterprise, konden we ons shirt aan de waslijn te droog hangen.